Jongens, welkom terug bij een nieuwe aflevering van Vandaag In. Het programma waarin we de datum van vandaag nemen, normaal gesproken, maar dan een paar jaar geleden. Alleen deze keer hebben we een hele speciale editie. Sowieso is Soraya er voor het eerst in Vandaag In, primeurtje. En de E3 is natuurlijk echt om de hoek. Aanstaande zaterdag om 8 uur trapt EA hem af met de EA Play Days. Ja, ik kan ook niet, maar ik ben heel benieuwd. Maar goed, omdat de E3 dus om de hoek is, dachten we doen een E3 Special Edition. Dus we gaan niet per se naar de datum van vandaag, maar we willen eigenlijk gaan kijken naar een E3 van een paar jaar geleden. Wat werd er toen aangekondigd? Waar waren we hype over? Wat was uiteindelijk een teleurstelling? Wat was uiteindelijk misschien wel een beetje een sleeper hit? We gaan het allemaal behandelen in deze nieuwe aflevering van Vandaag In. We gaan naar de E3 van 2015. En waarom hebben we dat gedaan? We zijn even een paar E3 highlights doorgegaan. En 2015 was eigenlijk best wel een bijzonder jaar. En het heeft nog best wel veel effect op nu. Dus dachten we, nou, dat is leuk, toch? Wat een mooi jaar. Dat is sowieso een jaar waar ik echt elke jaren daarna, dus drie hele keren, elke keer weer naar terug refereerde. Mooi. Ja, ik weet het. Het is een mooi bruggetje. Ja, want waar begon dat mee dan? Nou, waar het precies mee begon, dat weet ik niet. Maar ik weet wel, met Bethesda, die heeft mij echt overdonderd met Fallout. Ja, dit is inderdaad het jaar dat Fallout 4 werd aangekondigd in juni. En toen in november, dus dat is dan 5 maandjes later, al uitkwam. Primeurtje, voor het eerst eigenlijk sowieso voor Bethesda was dat een nieuwe move. En überhaupt wel in de gaming-industrie... Toen de tijd was het ook natuurlijk de jaarlijkse releases met Assassin's Creed en allemaal andere dingen die dan heel vervelend zouden zijn. Maar ik vond het echt heel verfrissend, want weet je, je weet uiteindelijk wel, je voelt de geruchten dat het komt eraan. Het was ook tijd. En ik was echt helemaal zo van, oké, weet je, dat komt wel volgend jaar ergens zo. En dit was, nee, fuck it, over een paar maanden. Oh, en trouwens, om even de tijd te killen, hier tussendoor even een mobile game. Ja, Fallout Shelter. Dat is toch, ik vond het zo eetgaan. De rest was inderdaad eigenlijk, weet je, pak je spullen maar in. Want ja. Bethesda had toen al gewonnen. Ja, Bethesda was dat jaar, maar dat is natuurlijk ook het ding met Bethesda is, zij hebben heel veel games waar gewoon heel veel tijd tussen zit. Elder Scrolls, Fallout, Doom. Want dat was namelijk ook een game, even nog met de haren bijgesleept, fucking Doom, werd toen ook aangekondigd. Uiteindelijk ook een game die enorm goed ontvangen is. Episch. Dishonored 2 zie ik hier staan. Dus Bethesda had gewoon echt alles in de pocket. En dat is het ding met Bethesda, die heeft natuurlijk dan daarna, de jaren daarop, valt het mee. En dan hebben ze daarna natuurlijk weer zo'n piekmoment. Yeah. Bijvoorbeeld, als je kijkt naar dit jaar, Rage 2... Voor niet heel veel mensen super bekend. Wel een vette game, maar niet heel bekend. Nee, maar ze hebben wel elk jaar wel echt goede titels. Maar dit was inderdaad echt wel Fallout. Heel erg... Dit was echt het Fallout en Doom jaar. Ja, als zij een Fallout aankondigen of een Elder Scrolls... Dan nemen ze bijna altijd gewoon de winningstitel mee naar huis. Omdat is het ook. En dan vooral inderdaad, ik noem het ook een Falloutje doen nu. Nu aankondigen, over een paar maanden kan je het dan gewoon spelen. In plaats van over 2 jaar of... Over 10 jaar. En daar had iedereen wel echt behoefte aan toen. Ik kan me nog wel herinneren dat bijvoorbeeld toen ook met Watch Dogs, die werd in 2011 of 12 al aangekondigd. En toen was hij helemaal gedowngrade toen hij uiteindelijk uitkwam. En iedereen had zoiets van, Ubisoft heeft AIDS verzonnen en de CIA. Dat gebeurt natuurlijk heel vaak inderdaad. Dus een game wordt aangekondigd, het jaar daarna zie je dan nog een keertje. En eerst fucking hyped en dan wordt het steeds minder eigenlijk. Dit is het. En toen was het ook de Elder Scrolls Legends. Ik heb geen idee wat het is. Hartstikke leuk. Wat is dat dan? Een soort kaartspelletje? Het is geen Hearthstone. Ja, hartstikke leuk. Is het niet een soort van Hearthstone / Gwent? Het was een beetje zo'n Gwent-achtige ripple van The Witcher. Was het niet dat inderdaad alles toen met een kaartgame kwam? Ja, want Gwent was een soort van... Oh, ik heb The Witcher alleen maar gekocht van Gwent. Nou, je bent echt super bijzonder, man. Oh ja, een niche. Maar goed, dat was Bethesda. Lekker bezig waren ze dat jaar. Maar echt... Nou, volgende wel, toch wel, best wel klapper dat jaar was natuurlijk Sony. Oh, Sony. Met voor de players. Dat is dat geluidje. Ja? Aan het begin. Elke keer nu als ik het hoor, dan hoor ik jou dus. Ja, super kut geluid. Super fijn. Wat heeft Sony allemaal laten zien? Een aantal dingetjes. The Last Guardian lieten ze zien. Maar dat was wel echt, dat was echt een ding. Want die game was zo lang bezig. Ik weet niet wat het is. Nee? Nee. Oh, laat me je meenemen naar toen ook, volgens mij 10 jaar geleden. The Last Guardian.
Dus ooit inderdaad een beetje laten zien. En door de jaren heen kwam hij af en toe weer terug. Maar was ook weer gerucht. Nee, het is gestopt. En toch weer verder. En gestopt. Oh, en ja, toen werd hij weer laten zien. Ja, ik weet het. Als ik je nu zo zie. Oh, Stanix. Maar is dat al uit inmiddels? Ja. Inmiddels is dat uit. Ja. Oh ja, in 2016 kwam dat uit. Yes, en toen werd hij dus inderdaad laten zien. Van jongens, we zijn nog steeds bezig. En hij komt er echt aan. En zelfs voor de PlayStation 4. Zo, what the fuck. De eerste geruchten gingen rond in 2006. En voor het eerst werd hij laten zien in 2009. En hij kwam in 2016 uit. Dit is sowieso een Japanse game. Dat kan niet anders. Dat is gewoon janken. En dat is inderdaad een mooie contrast met zo'n Fallout en dan deze game. Ja, die gewoon al bijna fucking 10 jaar in de, yeah. Is gewoon de Kingdom Hearts van de Sony exclusives. Absoluut. Vet. Absoluut. Nou, een aantal andere momenten. Ja, Assassin's Creed Syndicate was ook dat jaar, maar daar komen we zo op bij Ubisoft. Street Fighter 5, ja, dat was raar. Street Fighter 5 kwam uit voor de PC en de PlayStation. En dat vind ik raar. Dat vind ik zo'n vage combinatie. Dan heb ik altijd zoiets van, ja, maar maak het dan gewoon een PlayStation exclusive. Vooral, ik vind Xbox en PC veel logischer voor een ontwikkelaar. Omdat je dan ook veel meer gebruik kan maken van die cohesie die twee hebben. Ja, maar dat is natuurlijk, nu speelt het heel erg. Ik heb het idee dat toen speelde het nog niet zo heel erg. Dat je inderdaad toen had, koop op 1, krijg je op 2. Dat is waar. Want het Play Anywhere, dat je het op allebei de platformen kan spelen, dat het soort van je progressie meeneemt. Vreemd. Maar verwarrend ook, weet je. Tenzij er echt in zit. Ik zie hem echt voor me dat mensen inderdaad, moeders, die kopen dan die game. Ja, dit is voor op je spelcomputer. Maar dit is voor de Xbox. Verwarrend. Ja. Je wil alles op één. Je wil alles op één console. Alles of één, ja. Alles of één. Oh, net of exclusive of brengt gewoon overal. Ja, maar oké, ik bedoel... Janker. Ja, I feel you. Natuurlijk is dit ook het jaar van Horizon Zero Dawn. Toen, ja, weet niet, waren mensen heel hype. Voornamelijk nieuwsgierig, denk ik. Is nieuwe IP, dan heb je natuurlijk altijd de gaming community van... Nee, want andere games waren ook slecht. Dus dan misschien deze ook. Dat is Nederlands. En we weten hoe dan ook dat wij dingen goed doen. Ah, was een stukje Nederlands trots. Maar dat is echt? De killzone ja, van de third-person action games. Ja, maar echt. Ik pakte mijn klompen uit de schuur, weet je. Mijn mooie melkmeisje. Ik was er klaar voor. Heerlijk. Ik stond daar, hoor. Wilhelmus Nassau. Mooi. Alles. Wat een echt een en het zag ook gewoon mooi uit. Van ons volkslied dat jij zegt Wilhelmus Nassau. Maakt helemaal niet uit. Heeft ook helemaal iedereen niet hoort het nu zo. Nee, dat liedje, dat doen ze altijd bij voetbal. Dat liedje. Dat bedoel ja, die ene, dat zal zo. Ja, dat zal wel een beetje. Mooi. Horizon Zero Dawn. Uiteindelijk bleek supergoed spel. Game of the Year. Ik dacht heel even, uiteindelijk bleek gewoon kut. Nee, het was supergoed awesome. Spel. Was echt nog steeds. Vet. En natuurlijk inderdaad Nederlands trots. Al was het een kut game, hadden wij gewoon was de hoeden ook gewoon goed bij stuk. Nee, het is gewoon goed spel. Gewoon goed. Next one. Yes. Dit was wel een gloriejaar. Of eigenlijk het begin van het einde, maar dat wisten we toen nog niet. Maar ook tegelijkertijd een gloriejaar voor de Xbox. Vertel. Want toen dachten we van, god oh god, wat wordt dit een console? Ja. Halo 5 Guardians. Multiplayer is groter dan ooit tevoren. Was het ook niet Warzone alles met Halo. We krijgen Halo speciaal kanaal en Halo. Ik weet niet of dat de hele tijd kwam Halo terug. Halo condooms, alles. Echt bizar. En die ging ze ook gebruiken op podium. Hartstikke leuk. Super vet. Nee, maar wel even heel eerlijk. Qua hardware was dat jaar. Ik weet deze persconferentie nog heel goed. Ik heb volgens mij ook wel eens een keer een goede frag behandeld. Dit was echt het jaar dat ze kwamen met Xbox One S. De Elite controller, de customizable controller die je dan zo zeg maar online kon samenstellen en kon laten bezorgen. Ja. Fucking vet allemaal, omdat wat denk je dan? Oké, de hardware is nu helemaal set. Echt, ze hebben Sony echt helemaal uitgespeeld op hardware. Dat is nu nog steeds zo. Maar toen kwam die volgende slag niet, namelijk spelletjes. Waarmee ik mijn Elite controller. Nieuwe Halo. Het was inderdaad heel veel gewoon hardware en dat kak Halo ertussendoor. Het enige wat ik me nog kan herinneren is Minecraft met die bril volgens mij. Was dat dit jaar? HoloLens, ja. HoloLens is nog steeds echt zo vet. Ik was zo blij. Ik dacht, ik wil dit. Weet je, al dat andere maakt me niet uit. Ik heb niet heel veel met VR. Ik heb niet heel veel met die speciale controllers. Dan weet je, ik kom gewoon uit de tijd dat we een platte controle hadden. Weet je, dat je sowieso wel gewoon ergens in je handen kreeg. Ja, nee, ik ben ook niet per se een Elite controller kind of guy. Maar ik vond die customizable controller. Zag er tof uit. Het is ook meer dat soort van misschien automatische conclusie die je dan zelf trekt. Oké, als er goede hardware komt,
dan moeten er nu ook wel goede games gaan komen. Je gaat niet, nou uiteindelijk... En dat dachten we natuurlijk ook. Ja, want dit jaar is ook namelijk Gears of War 4 werd toen aangekondigd. Halo 5 zagen er allemaal best wel veelbelovend uit. Ja. Cuphead was natuurlijk al geinig. Sea of Thieves, fucking veelbelovend. Nu eigenlijk nog steeds. Nog steeds. En ik moet zeggen, die game heeft me echt achtervolgd sindsdien hoor. Ja, volgens mij... Overal kwam het weer terug en het duurde maar en het duurde maar. Wel leuk. Leuk feitje, leuk dingetje. Op elk event had je een bandje. Ja. Echt, elke keer speelde hetzelfde nummer ook. Echt? En die gitarist. Daddy. Ja, maar echt, elke keer kwam het alweer terug. Het spijt me. Het mag gezegd worden. Ik hoop dat je kijkt. Stuur me je nummer. Sowieso. Maar ja, het is dat. Echt het enige waar ik me van kan herinneren. Even een zijstraatje. Heb je dat gekeken en dat je ook dacht, oh, die gitarist, daddy, spijt me vol. Papi. Ook even een saillant detail. Dat was ook het jaar van de Xbox backwards compatibility. Dat is ook weer zoiets dat je weer denkt, ja, jullie zijn nu echt, oh echt, Sony is echt stront gewoon met die klote PlayStation fans. Elke Xbox gamer voelde dat. Aan de andere kant vraag ik me af, ik vind het hele idee echt heel goed. Echt heel erg. Maar hoeveel wordt dat echt gebruikt? Backwards compatibility? Veel hoor. Ja, ik hoop het. Ik zeg je eerlijk, Red Dead Redemption is bijvoorbeeld, heeft 4K textures gekregen voor de Xbox One X. Heel veel mensen spelen de oude Call of Duty's of de oude Battlefields, de oude Splinter Cells. Dat zijn allemaal dingen. Kijk, qua hardware en zo, ja, weet je, daar is gewoon geen discussie. Sorry, maar dat is gewoon geen discussie. Als je, ja, kijk, je controller is nog semi-subjectief qua, vind je dat lekkerder of niet, oké. Maar qua hardware is Xbox wel gewoon maar echt zelfs een paar stappen vooruit. Maar zelfs die controller niet. Weet je, ook als je die controller vastpakt, dat je echt denkt... Ja, dat is gewoon echt heel erg lekker. De meeste mensen, het is nog steeds natuurlijk, controle is echt mening, dat is gewoon zo. Maar de meeste mensen vinden gewoon dat de Xbox-controle wat makkelijker went dan die van de PlayStation. Al heeft de DualShock wel echt een paar grote stappen gezet. Absoluut, ja hoor. Leuk geprobeerd hoor. Maar het probleem is, dit is het jaar van 2015, dit is namelijk het moment dat Xbox iets had van... Kut, we verkopen geen consoles. En dat hebben ze met dit jaar toen qua hardware helemaal goed gemaakt. Alleen helaas nooit qua games. Nee, maar dat kan natuurlijk ook. Dit was eigenlijk het omslagjaar van... Ze hebben natuurlijk neergezet... Oké, dit wordt eigenlijk een alwetend mediabox voor in je woonkamer. En dat jaar sloeg ze hem eigenlijk natuurlijk om naar... Nee, dit is wel echt voor de gamers. Ja. Die customizable controller, elite controller. Dat is echt heel erg op de gamers. Maar goed, daarna inderdaad... je moet wel iets hebben om op te spelen. Ja, want de Xbox heeft ook zo'n dingetje trouwens, hè? Only on Xbox One. Ze hebben echt zo'n Amerikaanse guy. Ze hebben altijd world premiere. En dan stond ze Cuphead, weet je wel. Jezus. Oh, er zijn zoveel mensen die gaan nu op iets te haten. Flikker nou toch op. Dit is gewoon een platformspelletje. Het is een psychedelische kleur. Het is echt Game of the Year. Schij uit. Het is gewoon 2D platformer. Super makkelijk gemaakt. Haat comments incoming. We gaan door. Daar mag je lekker wel op haten. EA. Oh god. Electronic Antichrist. Had dat jaar... Wat hadden ze? FIFA 16, oké. Star Wars The Old Republic krijgt expansion, Knights of the Fallen Empire. Dat is sowieso wel vet. Uiteindelijk heb ik er eigenlijk niet zo heel veel meer van gehoord. Er was geen nieuwe Old Republic en dat is natuurlijk wel wat heel veel fans wilden. Nu niet meer, fuck je. Laat maar. Mass Effect Andromeda, nou uiteindelijk heel veel Andromeda. Hey, lelijke face animations. Die was echt heel erg. Mirror's Edge Catalyst. Ook zo'n game waarvan ik persoonlijk echt dacht, oké, dit gaat ontploffen. Want iedereen, dat is echt typisch gamer community, toch? Een soort van, oh, oude Mirror's Edge was zo goed. We willen zo graag een nieuwe. Hier heb je een nieuwe. Maar het was natuurlijk ook een beetje, weet je, toen wilden we ook gewoon nog EA support, weet je. En ik ben best een EA cheerleader nog steeds van Sims. Daarom was dit jaar natuurlijk al heel slecht, want geen Sims. Maar, kut jaar, geen Sims. Ja, weet je, ze hadden nu echt een aantal games waar iedereen van dacht, yes. En uiteindelijk... Star Wars Battlefront 1. Uiteindelijk was volgens mij de grootste klacht gewoon content. Want uiteindelijk was die game niet heel slecht. Nee, dat is een leuk game. Ik weet nog dat ik op een gegeven moment veranderde in Luke. Ik heb me verstopt, ik ben gaan springen. Ik was met vrienden aan het gamen en ik ga schreeuwen. Jongens, ik ben een hero, ik ben Luke. Oh, dat is het enige wat ik echt van die game kan herinneren. Ja, dat was wel natuurlijk een soort van het... Het was tof, ja. Het kindje op dat moment van EA. Uiteindelijk best oké gedaan. Een beetje saai op een gegeven moment. We gaan door naar alweer bijna de laatste. Yes. Ubisoft. Oh my god. Hebben jullie ook een gek muziekje, geluidje? Wil jullie gelijk even erin doen? Doem, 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 doem. Dat was vroeger. Dan ging je zo door die tunnel zo. Mensen weten nu wat ik bedoel. Weet je wat ik bedoel? Hebben jullie ook gespeeld? Nee, Sims CPA. Ja. Dus nee, maar dan ging je door zo'n soort tunnel en hoor je zo ploem.
Als je niet weet wat ik bedoel, is gewoon mijn imitatie slecht, maar ik edit er wel overheen. Dan weet je wat ik bedoel. Het lijkt het begin van een kerstliedje of het opslaan in is Animal het ook, Crossing het is, of zo. Het is altijd kerst als je iets van Ubisoft speelt. Hashtag fanboy. Ja, maar echt. Overtuigend met dit jaar. Kom maar door. Nou, heel eerlijk. Ik vind de haat op Ubisoft altijd. Dan hebben ze World Watch Dogs verneukt. En dan is alles daarna ook allemaal. Ja, nee, het is eigenlijk allemaal slecht. Nee, allemaal slecht. Jaarlijks release. Nee. Luister dan. Beetje respect. What the fuck. Cuphead. Dat is een kut game. Assassin's Creed doet het hartstikke goed. Kom maar met de comments. Ik wou net zeggen. Ik distancieer mij van deze mening. Ja, lul nou niet. Het is gewoon. Nou ja. Nee. Dan gaan we het een keer in een hot coffee show over hebben waarom dat gewoon echt een soort van overhyped bullshit is. Maar Ubisoft. Terug naar 2015. Ja, hoogtepunt, Just Dance 2016, behoeft absoluut geen echte camera, smartphone voldoet. Waarom dat noem ik dit? Dat is wel tof inderdaad. Goeie. Toen hoefde je dus niet meer met je Kinect. Dit was officieel de dood van Kinect. Oh, hij werd echt zelfs te vondeling gelegd en niemand wilde het hebben. Ja, maar echt dat zelfs Just Dance zegt van oké, luister dan. Die klote Kinect heb je niet nodig. Je kan ook met je smartphone dansen. Dat was, toen ik dat zag, dacht ik echt rip Kinect. Ja, maar echt. Kinect is zo dood. Zo dood. Iedereen maakt het gewoon uit met hem, maar echt gewoon gruwelijk openbaar. Ja, maar echt. Iedereen was er soort van echt klaar mee. Ja. Verder. Uiteraard Assassin's Creed Syndicate. Ik denk een beetje de laatste Assassin's Creed die een beetje generic was. Want hierna hebben ze natuurlijk een jaar pauze genomen. Waarom? Deze kwam heel dicht op Unity uit. En ik zeg je heel eerlijk, die game is helemaal niet slecht. Alleen omdat, absoluut niet, omdat maar Unity zo kut deed, ja, dan hebben mensen er gewoon huiverig om op te pakken. En dat is natuurlijk ook, weet je, het wordt op een gegeven moment zo'n eenheidsworst. Ja. En weet je, dus elke keer gewoon dezelfde game in een ander plekje, andere tijd. Ja, maar dat vind ik dat je Syndicate wel echt niet doet. Want zowel absoluut de combat als de characters, als de wereld, alles had best wel gewoon een overhaul gekregen. Maar ja, als je Unity gewoon, ja, dat was gewoon niet zo goed. Dus dan gaan mensen niet. Het enige waar Assassin's Creed naar mijn mening echt onder geleden heeft in deze periode is gewoon het verhaal. Qua gameplay viel het echt wel mee. Ik denk als ze het verhaal meer hadden aangepakt hier, dan hadden mensen die gameplay veel meer vergeven. Maar ja, je was een soort first person modern day. Toen uiteindelijk ging je helemaal niet meer uit de animes. En het hing allemaal heel zwak en lomp bij elkaar. Ja, en dan ben je ook gewoon de kern kwijt. Want ja, dat hele animes gedoe is wat Assassin's Creed naar mijn mening uniek maakt. En maar het nu, is natuurlijk, weet je wat we ook gewoon elk met alle jaarlijkse releases zien. Dat doe je niet vanwege het verhaal. Dat doe je eigenlijk gewoon omdat iedereen gaat die game kopen. En iedereen gaat daar de multiplayer spelen. En dat totdat ze het niet meer gingen kopen. Ja, dus dat is met Assassin's Creed dus ook een beetje. Ik ben heel blij dat ze toen die pauze hebben genomen. En voor mij gaan ze dat vaker doen. Ja. Gewoon om een jaar of zo. Dat je nog kan uitkijken naar. En dus, oh ja, nu moet ik binnen een jaar even snel door het verhaal heen rossen. Want volgend jaar gaan we gewoon weer een ander verhaal spelen. Ja, dat is zeker waar. Maar hij is absoluut niet slecht. Alleen hij heeft inderdaad heel erg last van de voorgaande jaren. Yep. Even kijken, wat hebben ze nog meer? Ja, dit was ook wel een beetje het jaar van Ubisoft, vond ik. Dat ze best wel veel hadden aangekondigd waar ik best veel naar uitkeek en waar ik het eigenlijk helemaal niet zoveel gespeeld heb. Want ik zie hier staan Ghost Recon Wildlands. Ja. Ja, beloofde heel veel te zijn, was het uiteindelijk niet echt. Helaas. En, op zich nog steeds een toffe game, maar het was inderdaad iets te weinig. Ja, het was ook weer, qua content viel dat gewoon tegen. En ik weet niet, ik heb heel het idee dat dit jaar heel veel werd gehyped, wat uiteindelijk gewoon niet heel goed deed. En aan de andere kant South Park. South Park Fractured Butthole. Die heeft best goed gedaan. Dat is een leuk game. Leuk verhaal spreekt ook wel weer heel erg in op dat hypen om die niche hoor. Het is natuurlijk, je bent fan van South Park, dus dan vind je dit helemaal hilarisch. Maar dit is gewoon makkelijk geld verdienen voor hun. Met alle respect, want het is gewoon niet de hele hoge productiewaarde. Het is een vette game, maar dus inderdaad, het kost lang niet zoveel geld. Het spreekt echt doelgroep heel erg aan. Ja, en die heeft het natuurlijk gewoon enorm gehyped. En dat hebben ze gewoon hartstikke slim gespeeld. For Honor. Ja, For Honor. Ik heb For Honor ooit een keer in een pre-alpha mogen spelen. Ik weet echt niet waarom, maar Ubisoft had me voor een of andere random reden uitgenodigd. Ja. Zo, dat was echt nog volgens mij voor deze E3. Toch? Ja, en het vond het toen al een kut game. Want ik echt dacht, elke lul heeft dit concept erdoor gepusht. Ja, dan kan je vechten en heb je 3 aanvalsmodus en dan is het zo multiplayer zo. Op zich toffe game, maar nee. Ja. Nee, ja, sorry, ik vind dit gewoon. Kijk, je kan zeiken wat je wil over Assassin's Creed, maar For Honor is uiteindelijk echt zo'n game waarvan je denkt, dit kan je gewoon niet maken. Kom op, ik vind, het is zo
kaal gewoon. Mm. Je ruikt gewoon vanaf de eerste minuut dat je het speelt, over 3 uur ben ik verveeld. Sorry, maar dat is gewoon echt zo. Dat vind ik dan. Misschien sommige mensen waren misschien helemaal fan van, maar ik vind gewoon, als je zoiets maakt, dat is prima. Maar denk er even over na van, hey, mensen gaan dit langer dan 15 uur spelen. Ja, dat is waar. Oké, eens. Het was een soort van hak, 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 defend, defend, defend. Ik heb af en toe wil je het gewoon niet moeilijk hebben. Af en toe wil je gewoon dat mag makkelijk ook hakken. Dat mag ook, maar dan moet je dat wel. God of War is in die zin ook makkelijk hakken. Dat is ook, je hebt een heavy attack en een light attack. Mm. Maar daar gooien ze wel diepte in. En zorgen ze gewoon dat er een verhaal in zit waar je minstens 30 uur over doet. En sidequests waar je wat aan hebt. Maar deze game, toen die uitkwam, uiteindelijk zal het heus wel een beetje rechtgetrokken zijn. Volgens mij hebben ze ook een soort van singleplayer erin geflikkerd op een gegeven moment. Maar uiteindelijk, van wat ik ervan gespeeld heb, dat multiplayer aspect, dacht ik, come on. Het zit diep, hè? Ja, ik vind dat omdat het heel jammer is. Echt heel jammer. Last but not least, Square Enix. Ja, Square Enix, als dit wil openen. Wat is Square Enix elk jaar? Hints en teasers naar Kingdom Hearts 3. Ja, dat is ook weer een game. Hij komt volgend jaar echt uit! Lara Croft Go. Vond ik stiekem nog heel erg leuk. Dat was inderdaad het begin van de Go-reeks. Ja, met Hitman Go had je. Ja, je had Lara Go, Hitman Go. Ja. Dat vond ik leuk, was leuk vermakelijk. Maar E3 waardig? Nee, doe even normaal. Zeker niet. Nee. Voor de rest eigenlijk niet heel veel bij Square Enix. Ja, inderdaad Lara Croft Go, Just Cause 3. Die Hitman toen, dat was een soort van episodic. Dat is ook een beetje uitgebloed. Als in, niemand speelt meer echt episodic. Wel grappig, onlangs is de een soort van gold edition daarvan uitgekomen. Dat je alle episodes gewoon op één disc hebt. En die hebben wij weggegeven. En hebben ze ook niet echt onlangs, misschien gisteren of eergisteren, Hitman 2, het logo ergens op. Echt? Volgens mij wel. Weet ik niet zeker. Haal dit eruit als het niet zo is. Maar nee, maar niet of uit. Ik heb gedroomd dat ze tof gewoon zijn. Als ik het droom en heb het dan gewoon komt gebeurd. Nou, ik ben Jomanda. Het zou zomaar kunnen dat ze nu gewoon dat weer doorzetten. Wie weet ook met episodic content. Maar verder niemand, dat is niet echt een, ook weer zoiets, weet je, dan heb je bij die E3 zoiets van episodic content, dat wordt misschien een ding. Maar nee, uiteindelijk waren we toch iets te veel verslagen van full games. Jongens, bedankt voor het kijken. Dit was de E3 special edition van vandaag. We zijn naar 2050 gegaan, lang item, veel geluld over dit over dingen. Dit jaar. Het was een bijzonder jaar. Microsoft, trying, failing. Sony, trying, succeeding. Cuphead is een kut game. Ja, Bethesda Fortnite, winning. Fortnite. PUBG, Fortnite. Tot volgende week. Doei.